Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Zo klinkt dat. Publiek bij een wedstrijd. Welkom bij het Cambuurjournaal. En een wedstrijd die dus mij publiek is. Er binnen goed 1300 taskorgers in het Janmaarstadion in Almere aanwezig. Het is een onderdeel van de Field Lab experimenten om mij publiek te laten onderhoren dus bij voetbalwedstrijden. Voetbal je met fans. Voor Cambuur weer de laatste keer in september van het vorige jaar. En dus zorgen ze hier in Leeuwarden de won uit. Het is super lang geleden. En ja, het is natuurlijk altijd anders als je gewoon met publiek gaat spelen. Dus ja, we hebben er sowieso allemaal super veel zin in. En ook al zijn het er maar 1500, het is super leuk dat je gewoon weer dat echte voetbalsfeertje gewoon weer. Dus zin in. Prachtig, prachtig. En ik snap dat meesten zeggen, ja, dan krijg ik weer Almere Cambuur. Maar ja, daar is de meeste kans op meesten, want dat is wel een topper. En laten we het sasje, dit is goed. En dan hoop ik dat uw stadiontje straks ook wel mooi vol zit. Ja, dat zit een maandje wijzen, want het is de eerste uitslag komen van deze test. Maar dit is alleen maar goed. Dit is alleen maar goed. En ja, ik hoop dat er weinig lawaai is, want dat betekent dat wij het heel goed doen. Er binnen alleen nog wel wat probleempjes bij Cambuur, want de ziekenboeg die wie al vol voor de wedstrijd in Jong FC Utrecht, maar die liek het alleen nog maar voller te worden. En dat krijgt wilst hier de topper spelen in Almere City. Waar binnen de nou wel en waar binnen de net? Ja, Maaike Breiker net spelen, Mitch Paulus net, Nicky Dodeman net. En de rest maakt mooi een beetje. Maak even puzzelen, maar we krijgen wel een goede ploeg, wat ik altijd zeg. Dus er zit een heel goed team. We hebben een goed voetbalkennis in Almere City. Dus, maar ik ken net precies wie eruit spelen. Voor Almere City is het een kwestie van erop of eronder. Die ploeg staat op het derde plak. Maar zo'n punten even staan op Cambuur. Wel hebben ze nog een wedstrijd minder spelen. Maar de Leeuwarders kunnen ze dus op 10 punten zetten. En dus kan Cambuur goede zaken doen, maar het eeg op promotie. Je weet als je wint dat je dan een grote gat slaat eigenlijk. Je kan ze op 10 punten zetten. Dus dat hebben we soms van ons achterhoofd. Maar ik denk dat die wedstrijd, we benaderen hem gewoon als iedere andere wedstrijd. En we willen gewoon de wedstrijd gewoon winnen. En zij moeten echt. Want ik denk dat zij echt denken van misschien is dit hun laatste kans om dichterbij te komen of wat dan ook. Dus ik denk dat wij sowieso daar goed in zijn als tegenstanders tegen ons gaan aanvallen. Dat wij daar goed van kunnen profiteren met onze voetballende kwaliteiten. Maar je stoot extra van ja, als wij winnen van Almere, dan ben we die wel kwijt eerst? Nou, dan ben ze een achter. Dat weet ik wel. Hè. En als dan zit dan zelfs en dan had van mij nog 12 wedstrijden. Ja, dan hadden wij 20 punten hadden, maar het zij 30 hadden, of 31, hè, wij beter doel zouden. Dat denk ik wel eens. Maar dat is er net aan de orde. Hè. We moeten nog eerst spelen. En dan geven we rekening. Cambuur weer van de bij de twijfelgevallen Jamie Jacobs het net helle had. Ragnar Orad Mangoen, hij is er wel bij en speelt het op het middenveld. Efterin krijgt Bangura de vakker Boppe David Sambisa. In een zinnig Almere is het geniertje, voetbalsjen, met publiek, zoals het jet vanzelfs. En er zit ik wat op het spul, want Cambuurtje in Almere is de koprennertje in de nummer 3. Het eerste gevaar komt van de thuisploeg, de voorzet. Kan onderschept worden door Sonny Stevens, keeper van Cambuur. De Leeuwarders die kan dan voortdurend echt onvallen tinken. Binnen goed 10 minuten spelen. Als de bal op de as van het veld bij Orad Mangoen komt, die stuurt Muren voor. Dit is de kans op die 0. Maar de topschutter van Cambuur, hij scoot de bal. Vardel, de eerste goede mogelijkheid van de wedstrijd van Cambuur. Even letter gaat Alex Bangura op tournee. Hij mij een eind komen. Gaat dan lezen, maar skiertje Simon Mulder wil je geen strafskop voor Jan. Het is wel een hoekskop van Cambuur, maar geen overtreding dus. En Mulder wil ik nog even in Bangura zeggen dat hij geen zwalbemeidje had. De hoekskop dan komt voor. We trokken op bij de eerste peel en daar zit Jairzinho Antonia. Hij zet Cambuur na 24 minuten op een 1-0 voorsprong.
Dit is een mooie standaard situatie, een mooie hoekskop die het Cambuur dus binnenkopt. Ja, het publiek, dat is er net, wie is mij voor zelfs. Want dat zijn Almere fans. En die sjuggen dat Muren de assist houdt en dat Antonia de bal bij de tweede peel eigenlijk alleen nog maar binnenhoegt erin. Er moet een antwoord komen van Almere City. Maar ja, Cambuur is eigenlijk de dominante partij in de wedstrijd. Dit is Robin Moulin. Had rond. Nou, Helly Marzuut, dat doet hij. En dat schot, dat geeft maar een meterke een jonkende goal van Almere City. Controleer je, dat is eigenlijk wat Cambuur docht in het eerste jaloeren van de wedstrijd. Een soort kansen stiert de ploeg van trainer Henk de Jong net daar. Of het Matissewezen. John Yeboah is er van terug hoe de rechterkant komt naar binnen. Jouwt de bal voor. Maar daar stiert geen Almere City speler om de bal binnen te tikken. Goeie actie van Yeboah. Die te rap is voor Bangura. Maar zijn voorzet, of wat is het eigenlijk? Misschien is het ook wel een schot. Kinner in ieder geval net in. Ja, moelkapjes, die sjoggen weg in het Janma stadion. Er zijn verskate bubbels, waaronder dus Ian waar misschien een moelkapje opmatten. Dit is de tweede helft, de eerste kans. Het schot van Mees Hoedemakers. Maar de redding is van Michael Wout, keeper van Almere City. Hoedemakers rekt het blessure, maar kan de wedstrijd vol vervolgen. Nog eens het schot van Hoedemakers. Mij zien ruchter, zien chocoladeskonk. Maar de redding is goed van Wout. Almere City dan, dat naar de klok shut en schucht dat er nog maar 20 minuten te spelen binnen. Ja, voor Harm begint het tiert vanzelfs wat te dringen. Als zij dichter bij Cambuur komen willen, mat zij een doelpunt maatje. Maar hier gaan ze de fout in. King Cambuur er van terug. Hoe de linkerkant. Orad Mangoen zit voor de goal. Maar Muren, wat is dit? Is dit een schot of een voorzet? De bal gaat in ieder geval net in de goal. Oer en Jonken. Dus ja, ik denk toch dat het een voorzet is. Bal van Muren die het maar correct voor Del gaat. Zou het waarschijnlijk kennen. Bij Almere City zorgen ze de bui al hingje, want de tiert keer terug. En Cambuur, maar nog een lietse 4 minuten te gaan. En dan rolt hij het op voorsprong. Dit is weer Hoedemakers met de pegel. Maar het schot keert Jonken. Wordt nog wel onrekken. En dus krijgt Cambuur een hoekskop. Ja, kunnen we het nog herinneren? Die hoekskop in de eerste helft, die giet erin. En deze, die keert er ook in. Want daar zit Ragnar Orad Mangoen. En hij beslist de wedstrijd voor Cambuur. Hij maakt het tweede doelpunt. En zwaar het er daarmee voor dat de Leeuwters winnen gaan bij nummer 3 Almere. Hij stiert vrij, kinderbal inkoppen. En viert dan het feestje. In de absolute slotfase beziekt Almere City het dan nog wel. Bigeliks met die sterke spits Thomas Verheid. Die kun je wel een bal op de holle lissen. Dat is echt wat hier de intentie is bij deze voorzet. Komt hij bij Verheid? Ja, nou nee. Hij gaat eronder terug. Kan uiteindelijk toch koppen, liekt het. Maar de redding is van Sonny Stevens. Hier is die Thomas Verheid. Laten we nog even naar die voorzet zien. Hij kan in die koppen omdat zijn ploeggenoot eronder terug gaat. Maar hij kopt dan vervolgens in diezelfde ploeggenoot aan. Verheid wordt dan nog een keer gevaarlijk in de slotminuten. Hij gaat op een ei voor de goal. Als Yeboah aan de rechterkant de bal heeft. Komt bij de voorzet de kopbal. En die komt bij Verheid. Maar op een of andere nuivere manier krijgt hij de bal er net in. Rek het erbij ik nog blessure omdat hij in onrekking komt met de peel. Dit hier hem vanzelfs wezen, maar Doke Smit is nuttig voor Cambuur. Het budget dat de Leeuwters winnen, dat het feest is. Want ze zetten Almere City de nummer 3 op 10 punten. Blierde gezichten bij Cambuur op deze mooie midje. Voetbal je mij publiek en dan ik nog eens winnen met 2-0. Nou, het was een belangrijk potje, dat staat wel vast. En, ja, als je hem zo kan afsluiten, zo degelijk gespeeld eigenlijk en weinig weggegeven. En, ja, met 0-2 winnen, dan mogen we zeer tevreden zijn. We zijn natuurlijk allemaal hartstikke blij. Je weet wat voor wedstrijd dit is. Je weet wat er op het spel staat. En dat je dan met 2-0 wint met zo'n pot. Ik denk dat we dan tevreden mogen zijn. Ingestudeerd cornertje. Eerste paal en we koppen hem door. En bij de tweede paal kopt Sinjo hem binnen. En, ja, het is mooi dat we daar altijd op trainen. En als het dan gebeurt, dan geeft dat een extra glans. Ja, dat is net het dekken. Dat is net het dekken. Daar ben ik bezig van mee dit zien of de corner die er nog in gaat. Dus we noemen het gratis goals. Als er maar in staat, dan gaat het daar erin. Of hij kopt zijn eerste speel binnen. Maar daar rolt er heel vaak langs. Of kerst hem binnen tikken of kerst hem binnen koppen. Ja, daar maar staan. En dat is Martijn Barto en Pascal Boschart ben er altijd mee bezig. Toen wij het gesprekje die minstens er nog mee bezig van de week. Ja, dat is mooi voor mijn trainers.
Maar ik denk de euforie die je zag bij die goal, die ontlading bij die laatste goal van ons. Dat je daar wel ziet wat we er allemaal voor over hebben en hoe we er met z'n allen in staan. En dat dit niet zomaar een potje voor ons is. Dat we wel alles op alles zetten om hier vandaag gewoon te winnen. En dat vind ik wel mooi om te zien dat we het gewoon met z'n allen doen en dat we ook weten waar we het voor doen. Was het nog net typeren als een reuze stap naar de Eredivisie? Hoe wel? Nee, wel een reuze stap in wat we graag willen, maar rustig, mooi. Hoeveel waren we nog, 12? Nou ja, clear. Maar we er 8 winnen. We hebben een belangrijke stap gezet. Niet meer, niet minder. Nee, want het is nog heel lang. Het is nog heel lang tot mei. Was het voetballen met publiek? Ja, het was echt genieten. Toen we het veld opkwamen en je ziet alweer mensen zitten en je hoort weer een muziekje, je hoort mensen. Ja, dan zijn ze dan weliswaar van de tegenstander, maar dan maakt dat even niet uit. Dan geniet je daar gewoon net zo goed van. Want onderhand spelen we alweer een jaar zonder publiek. Je zou het bijna vergeten hoe snel het gaat, maar ik heb er echt van genoten. Een geniertje dat door ze bij Cambuur ook van de Storn. Want de Leeuwters binnen de Grutske koprenner in de eerste divisie. 63 punten uit 26 wedstrijden. Dat binnen de 6 meer als nummer 2 de Graafschap. En 10 meer als nummer 3 Almere City. Onderin zeggen we dat FC Den Bosch de hikkensluiter is. Die hebben nog maar 16 punten behellen in dit seizoen. Cambuur verslaat Almere City en zet die ploeg op 10 punten. Goeie zaken dus, met het eeg op streekrug de promotie naar de Eredivisie. We binnen de sneur weer, want Cambuur speelt het vreed alweer een wedstrijd tussen Telstar. Graag ontsneun. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.